Een noodkreet uit het Zuiderland. Het ziekenhuis wordt overspoeld door nieuwe coronapatiënten. Na de eerste golf, waarin we al bijna 800 patiënten hebben verzorgd en verpleegd, zijn we inmiddels vorige week over de 1000 heen gegaan. Op dit moment liggen er 90 coronabesmette patiënten in het ziekenhuis. En daarmee leveren wij in het 5% van alle coronazorg in Nederland alleen al in onze 2 ziekenhuizen. En dus moet er worden geschoven. Dat gaat ten koste van de reguliere zorg. 8 operatiekamers waren al gesloten, dat worden er 12. Verschillende operaties worden uitgesteld. Om een paar voorbeelden te noemen, liggen we al 600 heup- en knieoperaties achter. Liggen we 1500 endoscopieën achter. Is de wachttijd op een polykliniek longziekte inmiddels tot 4 maanden opgelopen. En dat wordt alleen maar erger als we dit soort dingen nog meer moeten gaan uitstellen. Dus waardoor mijn collega's nu weer worden ingezet op de COVID-afdelingen, op de spoed. Ja, en dat voelen we heel erg en dat is gewoon heel erg spijtig. En we proberen dus eigenlijk alleen nog maar oncologische patiënten te opereren. Ja, alleen waar het noodzaak is? Wat noodzaak is, wat echt door moet gaan, ja. De golf aan coronapatiënten is ook voelbaar bij de zorginstellingen. Hierdoor is er voor sommige nog herstellende patiënten die het ziekenhuis wel al mogen verlaten, geen plek in de buurt. De care-instellingen, de verpleeghuizen en de verzorgingshuizen liggen ook vol. De omringende Limburgse ziekenhuizen liggen vol. Dus we zullen helaas tot de impopulaire maatregel moeten komen dat we mensen moeten gaan verplaatsen naar andere ziekenhuizen in het land. En dat gaat waarschijnlijk ver over de provinciegrenzen heen moeten zijn. Maar het zal moeten. De internist heeft er vertrouwen in dat de vaccins op den duur de situatie zullen verbeteren. Maar tot die tijd is het flink aanpoten. Ja, het personeel loopt al op zijn tandvlees. We hebben al een enorme eerste golf gehad. Daar komt nu deze tweede golf overheen. Dus we worden ook aan die kant zeg maar, enorm hard geraakt. Kunt u het aan? Momenteel nog wel. Maar het zou het mooiste zijn als iedereen zich een beetje aan de regels zou houden. Dat geeft ons ook hoop.